Ja. Hey, kom ik zeg je gewoon, man. Ik denk hier is iets aan mijn borsten, waarmee ik sukkel en worstel. Een stijl dat ik ben in mijn borstel. Zij het bos dieper gegaan voor die wortel. Zij het gezegd ik ga rappen een celery, maar bevor mij gaan zien ik die gillen niet. En no labels in mij als die enemy. Wist dat ik het, die gevat aan mijn pillen niet. Die me die laat voor mij voel zoals zijn image. En ik het gedenkt is mijn manager. Maar nu zie ik dat zij niet te skillen. Maar zij het mijn geld, ik dat zeggen niet even is. Ik is eerlijk op blue, ik het evidence. Van hoe likken zij samen met je pillen is. Zij mijn eindelijk gaat diep in die zillen is. Omdat het voelt alsof ik in de schimmen is. En ik zie ze gaan shopping no daily. Maar zij weet hoe gaan het bij mij niet. Ik is zeker niemand gaan aanvaren, zullen 100 rand voor de geek pay niet. En ons mensen alles boe op Tracy. Maar die dingen zij zie is jouw meisje. Kan niet op hoe uitdag voor die wijn niet. En zij denk je liever aan mijn pijn niet. Maar ik hou mijn mond stil en houd op. Hou die gas binnen in de kookprop. En hoe wonder ik niet wat gaan happen als ik moet besluit dat ik wil voor jou drop. Want het lijkt ze wel die hele show stop. Wel op social media een post drop. En jou wijs dat ik ga mijn mond opmaak als het meen ik moet voor jou stop. Zo ik zeg voor jou die met caution. Ik zoek alles om mijn performance. Ik hoop ze besef wat ze wrong is. Als ze nodig dat dat beef tussen ons is. Ze heeft alles binnen jouw pockets. Zit even een safe in jouw office. Ik wil zeggen dat die alles bedrog is. Ik koop niet kleren als ze in die dorp is. En die loop ik nog altijd met oude schoenen. Maar zij hoe aan zweren ze jou doen het. Zij heeft een nieuwe TV-kamer stijl, een nieuwe TV-kast en leer blauw schoenen. Hoeveel heeft alles gekost, bra? Ik zeker dat alles is kostbaar. Zij het wereld zodat wat ze vol raakt. Dan wil ik bij die neighbors met kost vragen. En dus was hij recht in mijn body. Wat zij doen niet, was dat in die plan niet. Zij heeft gezegd dat ik zijn voor een woning in moeder. Maar hier zie je huis of een carry. Zij heeft gehoopt dat ik ga jou niet vangen. En gedenk ik is man niet de dummy. Hier die hele media is zo funny. Het lijkt iets in wie hoe om rappen te runny. Wat is fijn, ik verstaan clearly. Zij heeft geld om van mij te geven. Moet niet praten, aan mij procureren. Hij weet niet wat dit alles in gebeurt. Dus zo kom ik mij niet aan je sterie. Wil je al mijn pijn aan je smeren. En het gaat mij breken als ik naar die hele situatie nog evalueer. Iemand helpt mij, die voelt ze scam. Je kan zelf kijken, die leek ze scam. Want ik het mij alles geplaatst in jou. Ik het vertrouwen op jou. Ja, ik het mij alles geplaatst in jou. Maar die voelt ze scam. Ja, die voelt ze scam.